in de hemel ligt. Het is zijn tweede brief, want de eerste werd afgeremd zonder antwoordadres onbekend. Dus lieve meneer, daar van de post, nou dat u dit nu hoort, vertel mijn moeder, ik wacht op antwoord. Toen kwam er een engel naar beneden, weet je wat die hem zei? Je mami die hoort jou toch elke dag. Mami, die ziet jou toch elke dag. Dus wees maar niet bang, want je mami waakt dag en nacht over jou. Je maakt haar blij, maar ze is nu bij mij. Ik zou haar nog een keer willen zien, als dat even kan. Alleen een foto die niet praten kan. En gaat dat niet? Geef dan deze brief aan mijn moeder en zeg ik heb haar lief. Dus lieve meneer, daarvan. Je mami die ziet jou toch elke dag, dus wees maar niet bang, want je mami waakt dag en nacht over jou. Je maakt haar blij, maar ze is nu bij mij. Toen kwam er een engel naar beneden, weet je wat die hem zei? Mami die hoort jou toch elke dag. Je mami die ziet jou toch elke dag. Dus wees maar niet bang, want je mami waakt dag en nacht over jou. Je maakt haar blij, maar ze is.